Het wie werd showtime voor de langgeiten in Friesland. De geiten en bokken moesten haar op haar best zien litten op de geitenkeuring in Harkema. Wij keuren van het stamboek en die moeten onder de spelregels voldaan. Het typerend kenmerk van deze geit is dat er een holle noor zat, een concave noor. Dus echt goed hollen en lang hier. Dat is echt belangrijk. En met gedrongen wijze, een beetje geblokt nemen we dat een mooi fjouwerkant is, stevige poorten. Nou, dat is eigenlijk wel een heel kenmerk. En als er daarom voldoet, dan komt er iets stamboek. Je moet stilstaan, je moet even rennen. Ze vielen de geit natuurlijk, hoe er gebouwd is, of er te meger is of hoe er in elkaar zit. Dus hebben we het wel bevield, zeg maar. De noors wordt ik goed bezoen, de kop. En je moet ook even rond iets rennen. Dan kun je goed zien hoe het beenwerk is. Dus dat is wel van belang. Roosma moest zelfs ook de ring in. Die heeft jouw geiten mij dat ervan hopen dat ze goed kan worden zoen. Een beetje zitten twijfelen van gaan we die gang 3 of 4 geven, maar 4. Nou, ik hier prima. De eerste geit is goedkeurd. Ze moeten meer dan 70 punten. Nou, en dit is hier 83. Maximaal 100. Nou, dat komt haast nooit voor. Maar als het meer dan 90 punten dan zit het vaak wel in de prijzen. Maar goedkeurd is prima. Hoe zie je in de wedstrijd? Heb je wat vertrouwen? Ja, zeker. Ik ga altijd vertrouwen. Als ze me goedkeurd worden, de afkeurd is altijd een beetje vervelend. Maar dat is onnota haast nog nooit gebeurd. Bij mij net in ieder geval. Maar ja, goed, het gebeurt natuurlijk wel. Een goede bloedlijn. Ja, dat is fokken is gokken, zeggen ze wel. Nou, dat is natuurlijk echt zo. Je weet het nooit.